Ik heb een boekje bij mij uit 1943. Dat ik weet ik niet meer waar gevonden heb. Het zijn verschillende dichters, allemaal Duitse dichters natuurlijk, want we zijn hier op het betere boek waar alles in teken van het Duitsland staat. En het is een beetje grappig. 1943 betekent dat het nog echt in het oud-Vlaams of oud-Nederlands is, met woorden zoals gans. Ik kreeg onlangs de opmerking trouwens van Geert van Istendaal, die hier ook was, van verzamelde jij nu nog altijd boeken? Ik zeg, ja, oké, ik snuister en ik vind iets en ik raap het op. Ik zou graag eentje voorlezen van Rainer Maria Rilke. Toch wel een van mijn favoriete Duitse dichters. De titel van het gedicht is In de aan zon gewende straat. In de aan zon gewende straat, daar in den hollen halve boomstam, die sinds lang een trog werd, steeds een oppervlakte water, stil in zich vernieuwd, lessig branden van mijn dorst. De helderheid en de oorsprong van het water haal ik door mijn polsen in me. Drinken scheen te veel, te duidelijk. Doch door dit gebaar dat duldzaam afwacht, stijgt in mijn bewustzijn het klare water. Zo, om mij te stillen, hoeft het ge enkel op uw licht mijn hand te laten rusten aan de ronding van uw jonge schouders of aan het zachte zwellen van uw borsten. Voilà, dat is Rainer Maria Rilke in het Oud-Vlaams vertaald. Dank u.